Ja, zeg Killeke, voor één verdieping kunnen we toch wel een roltrap pakken. Zo'n lift dat is in de zevenspilling. Maar allee, Eddy, ik ben zot van liften, dat weet je toch? Seks in de lift, dat is iets dat ik altijd al had willen doen, maar dat ik nog nooit niet gedaan heb. De lift dat deed iets stijgen natuurlijk, Kelly. Je moet dan een op in een boom zien kropen met een lift. En dan die stomme muziek die er altijd speelt. Misschien een lift mogen hebben, zeker hier die niet naar omhoog en naar beneden ging. Die werden niet kunnen vastgeraken. Lap, wat is dat? Het is niet mogelijk, we zitten vast. Hulp! Hulp, Kelly! Eddy, dat is nog een van mijn wildste fantasieën. Wat? Seks in een lift die vast zit, ja. Kelly, ik denk dan toch niet dat ik die van mij omhoog draag in een lift die niet meer naar mijn eigen gaat. Als we niet oplossen, gaan we starven zinnen. Hulp! Hulp, mensen! We zitten vast! Eddy, zijn naam, beetje rustig. Ik gebruik je telefoon. Hulp! Hulp! Oh nee! Shit, Kelly! Kelly! Kelly, de lucht is hier rond opgeroken. En dan die klote muziek. Kelly, we moeten actie ondernemen. Wacht, ik zal mijn neef lingerie setje aandoen. Kelly, met lingerie gaan we die lift niet repareren, hè? Ik heb het. Hier, sleutel van mijn manta. Daar krijg ik alles mee open. Beerflesjes, een condoomautomaten, parkeermeters. En daar rappen ze arrangeren, wacht. Ja, doe dat. Voor mijn sluit naar de kloot en dan is hij weer helemaal geweest na. Oh, wauw. Kijk, hoe ben jij zinbaar? Hallo, Mikali. Hey, Sandrake. Oh, ik heb zus dan aan moeten denken. Ik zit hier in het shopping, hè. En ik heb zus een legging gekocht gelijk jij. Maar aan een groene. Kelly, Kelly, zit aan me vastzitten. Dat ze moet komen helpen. Wat? Nee, een oranje net ze niet meer. Zeg, ik heb over oranje gesproken. Weet je wie dat ik gisteren gezien heb? Rasse Anita met de seks. Weet je wat? Ik denk dat hij het in me zat. Kelly, geef die gsm maar. Maar. Zeg, wat zeg je, Sandra, want Eddy moet hij hebben. Wat? Ja, Eddy wil niet meer klappen, want jij hebt gezegd dat zijn dik gaat. Dat is een stomme trut. Zeg dat je spijt van hem. Sandra, hij zegt dat hij me spijt van heeft. Oké. Hier is hem. Sandra, sorry voor uw dik gaat. We zitten in dingen. In shopping. Ja, hallo? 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 Godverdomme, die batterij is leeg! Zeg maar, Eddy, hier is helemaal geen lakske. Allee, Kelly, kom aan, blijven zoeken. Een ieder rapenfilm die ik al gezien heb in de cinema. Is er ergens een lor komt te ontsnappen? Ah, met een neus! Kelly! Ah, shit! Verdomme, ik geef het toe. Het is gedomme snel, Eddy. Maar Eddy, ze komen ons wel halen. We moeten gewoon wachten. Er zal ons niks gebeuren, ze Sjoeke. Zeg, dat ze ons gevonden hebben, Kelly, zijn kalang. Doe het van de noemer. Ik heb moeder, ik kan niks bouwen, dus chakras voor tijd. Yves! Oh, chique. Eddy, dat waren wel al mijn nicotine-chicken, hè. Zo kan ik niet stoppen met smoren. Wat ga je doen? Voilà. Dan ga ik een sigaret opsteken, hè, Kelly? Hier is al geen lucht meer, ik ga erop beginnen smoren. Maar dat is al lieve stop. Geef die sigaret even. Geef die sigaret. Eddy, geef dat terug. Dan gaan we nog verdrinken, hoor. Kelly, we zijn er aan het kapot gaan van de noemer, van de kou, de verstikkingsdoet, lap, klinkt goed ook nog uit. Waar zit ik dan godsdom mee bezig? Ik ben aan het trainen, Eddy. Misschien zit je lift wel vast van overgewicht. Als we naar allebei trainen, dan vallen we af en dan schieten we misschien terug omhoog. Weet je waarom we vastzitten in die lift? Omdat ik haar vandaag absoluut wilde gaan shoppen, als straf. Waarom doe je dat altijd zo tegen mij? Ik probeer ook alleen maar goed te doen, hè? Ik weet het niet, Kelly. Het is van de stress. Mensen die aan het starven zijn, die zeggen zo dingen. Sorry. Maar één ding beloven, Kelly. Als we hier ooit blijven doodkomen, dat is één kaas op 800 miljoen. Als het gebeurt, Kelly. Dan draaf ik me aan. Ja. Meen je dat, Eddy? Dat is weer een Kelly.
op de achterbank van mijn Opel Manta. Oh, Eddie. Oh, de lift ging terug omhoog. Dit is de gelukkigste dag van mijn leven. De mijne ook. We gaan trouwen. Oh, Eddie, je bent zo romantisch. Kelly, oh. Hé, hey, wacht eens wat. Regel 1. Geloof nooit wat een stervende zegt. Dat was maar een joke, schat ik. Zit jij me al staan met mijn trouwkostuum genomen in de keel? Een joke, schat! Dan ken ik ook nog een goeie joke, schat! Wat doe je nou?